Een pop-up koor, dat is een koor wat maar 1 keer een lied zingt, 1 keer een nummer opneemt en dan houdt het weer op te bestaan. Hoeveel kun je leren in een uurtje? Nou, 1 wereldhit in een uur, dat moet lukken. When it's over, so they say, it'll rain a sunny day. I know. Wat is er zo mooi aan zingen? Met zingen kan je gevoel tonen. Je kan je inleven in de muziek en het ritme en samen zijn. En gewoon leuk. Ja, ik vind zingen heerlijk. En vooral in een groep. Stemmen die bij elkaar komen, je komt helemaal in harmonie. Daar geniet ik van. Ja. Doe je het nog een keer in Burgum? Ja, zeker. Het is gewoon heel leuk en als de mensen er wat meer van weten, dan komen ze vast wel. I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain? Coming down on a sunny day. Yes. Dank je wel.